Vroeger dacht ik een heleboel en nu denk ik, het is wel goed zo, misschien wat strakker. Hè? Ja. Wij vroegen 100 mensen, wat zou je aan jezelf willen veranderen? Zo, heb je even. En ik ben echt aan het werken voor die summer body alvast. Dus er mogen wel wat kilo's af. Mag wel ietsje slanker. Omvang. Dat ik wat conscientieuzer ben als ik zeg ik ga lijnen. Minder gevoelig voor lekkere dingen. Mijn gewicht. Een paar kilo lichter. Mijn buik moet iets minder, maar ja goed, dan moet ik meer sporten. Daar heb ik geen tijd voor. Ik moet eigenlijk naar de kapper. Mijn haar. Zou ik wat dikker willen? Iets meer haar hier. Oh, en blauwe ogen zou ik ook wel leuk vinden. Ik heb mijn oorcorrectie gedaan. Heb ik heel erg kramp in mijn linkerbeen. Ik heb acne, vind ik ook echt een ding. Dat mag ook wel weg nu de puberteit een beetje voorbij is. Lichaamsbouw. Ik heb heel erg x-benen, dus het zou wel leuk zijn als ik gewoon normaal kan lopen. Ik heb een longziekte, ik zou willen dat die weg was. Oh ja, en ik heb een chronische pijnziekte, dus dat ik die niet zou hebben, dat zou ik ook graag veranderen. Nou, ik ben er niet heel erg mee bezig. Niet omdat ik dan vind dat ik Duitse kroes ben, helemaal niet. Ik ben heel erg tevreden. Niks. Nou, hoe ik nu ben, daar ben ik wel trots op. Ben niks. Nou, eigenlijk niks. Ik vind wel dat ik het niet slecht doe. Nou, ik zou best nog eventjes zo door willen gaan. Nou, eigenlijk niks. Niets? Niks. Ik ben gelukkig hoe ik ben, dus. Niks. Ik ben zoals ik ben. Niks. Niks. Niets? Nee. Ongeduldigheid. Dat ik wat meer geduld heb. Oh, makkelijk. Meer geduld. Ik heb een uitstelgedrag van hier tot Tokio. Dat ik niet zo laks was. Een beetje meer doorzettingsvermogen af en toe. Ik ben heel open over al mijn gebrekken. Niet zo koppig zijn af en toe. Minder eigenwijs willen zijn. Ja. Ik denk wat minder eigenwijs. Mijn impulsiviteit. Soms ben ik een beetje te impulsief. Ik ben heel direct. Misschien dat ik iets minder zakelijk soms overkom op mensen. Is denk ik mijn punctualiteit. Ik zou minder chaotisch willen zijn. Dat ik niet te veel dingen tegelijk doe. Oh ja, iets minder OCD. Ik zou wel iets langer willen zijn. Ik had iets langer willen wezen. Ik zou iets langer willen zijn. 5 centimeter, prima. Dat ik minder het hard twijfel over alles. Ik denk af en toe onzeker zijn over dingen waar het helemaal niet voor nodig is. Ik denk te veel na over bepaalde dingen. Dat ik meer uit mijn comfortzone ga stappen. Iets meer lef willen tonen. Dus makkelijke stappen maken. Zeker te zijn over mezelf. Als ik weet dat ik iets kan, dat ik zeg maar ook laat overkomen alsof ik weet wat ik doe. Iets zekerder van mezelf. Meer mezelf durf te zijn, zeg maar, als ik voor heel veel mensen sta. Iets beter slapen. Een slaaprooster proberen te fixen. Ik zou heel graag goed in klussen willen zijn. Ja, op zich, voor de rest ben ik wel blij met hoe ik ben. Hopelijk vond jij dit een leuke video. Like even hieronder en abonneer en druk even dat belletje aan, zodat je precies weet wanneer wij een video uploaden. En dan zien we jou bij de volgende video.